de kleinere visafslagen die liggen overal, het loodje op het ogenblik. En de vismijn van Breskes, ja, die is eind 2021 dichtgegaan. Dat is natuurlijk ook een naderdatum ook voor de gemeenschap Breskes. Zeker weten, dat is heel jammer, hè? Want dan had je misschien nog een paar meer schepen gehad hier in Breskes. Maar ja, er is ook wel heel veel aan gedaan om het in Breskes te houden. Hè? We hebben natuurlijk zoveel tegen wat vanuit Vlissingen ook, die handel daar in Vlissingen hebben. Maar ja, dat is dus ook op sterven na dood, als je het zo bekijkt. Ja, en voor ons wordt het wel, voor ons gewoon een grote ellende natuurlijk. Iedere keer naar Vlissingen, als je elke dag binnenkomt, is het een grote ellende natuurlijk. Hè? Dat je iedere keer naar Vlissingen moet. En zit bij een sluisje. Het is allemaal extra werk en duurt wel langer. Hoewel moet wel zeggen dat je wel goed geholpen wordt daar in Vlissingen. Daar niks op tegen, dat gaat heel goed. Maar Breskes, dat is het mooiste. Hè. Je zegt je spulletjes in de vismijn. Nou, en weg naar huis. De tijd gaat verder en je ziet dat. Helaas. Ja. We kunnen er niks meer aan veranderen, denk ik. Hè? Nee, dat is een gestreden strijd. Hè. Ja. Dat is voorbij. Ja, Helder is ook natuurlijk, want de Helder is ook pas dicht gegaan. Gewoon door gebrek aan schepen, het is een economische omstandigheid. Ja. Als er te weinig inkomt, ja, elk bedrijf zal dood moeten sluiten, als hij geen inkomsten genoeg heeft. Ja, je ziet hier in de haven, het is allemaal weg. De scheepswerven hadden alles hier op de kaai. Ja, het begint natuurlijk bij de vissers, gebrek aan inkomsten. Ja. Te weinig inkomsten ten opzichte van het gasoliegebruik natuurlijk, de gasolieprijzen. Er zijn grote fouten gemaakt in het verleden natuurlijk door gewoon de uitbreiding van het vermogen van de schepen, van de motoren. Ja. Daar is toen een keer fout gegaan natuurlijk. Hè. Ja, dat is in de jaren 70 al fout gegaan. De schaalvergroting, meer pk's, nooit moeten doen. Maar ja, dat is de wijsheid achteraf natuurlijk. Maar toen wist men het wel al. Hè. De voorzitter van de Vissersbond, dat was toen Klaas Hoekstra, een Urker. En die heeft toen rond 1975 toen al gewaarschuwd, minister, doet daar wat aan. Ja. Stel een grens. Dat is nooit gebeurd. Nee. De reden was, ze konden niet ingrijpen in het vrije ondernemerschap. Ja. En daar zit me tot op de dag van vandaag. Ja, nu wordt het afgebouwd natuurlijk, want er gaan 77 schepen minimaal in de sloop. Ja. Met de saneringsregeling. Dus dan is dat weer opgelost tussen aanhalingstekens. Ja, er zit toch wel een heleboel leed achter. Want dan gaan die mensen gaan saneren en dan hebben ze een zakje geld. Ze hebben niks, hè. Ja. Dat is een grote ellende. Dat is ook een verplichting dat die mensen dat eigenlijk moeten, dat ze financieel gewoon niet meer trekken. Ja. Dus daar heb je niet veel keuze. Hè. Als je dan jongen zet of meiden die of dan eventueel in je bedrijf zitten, die of wel vissen, dat van jezelf is, dat doet toch wel een beetje pijn. En dat het dan op deze manier moet, is dan beter gezegd van hier heb je geld voor een nieuwe kotter of zo, dan een beetje aangepast aan deze tijd. Want dat kan op deze manier heel moeilijk. Hè. Ja. En dan moet je quota meeleveren en dan krijg je wel wat subsidie. Nou, dan moet je daarmee. Dan kan je nog geen bedrijf voortzetten. Dan is het toch zoveel jaar dat je nog geen schip op je naam mag hebben. Dus, nee, ik heb dat onlangs nog gelezen in het Visserijnieuws. Van die schepen die aan nu saneren. Dat bestaat uit één vermogen maar uit 30%. Ja. Dus je kan rustig zeggen dat degene die aan nu saneren, dat gewoon is om de bank af te lossen. juist. Dat valt in de hat. Ja. Er zijn zelfs kotters, we hebben dat uit betrouwbare kring nog vernomen, die kunnen niet saneren, omdat de schuld te hoog is. Ja. Dan springen ze er nog niet uit. Dus dan kan je zeggen dat de visserij eigenlijk totaal niet geloond heeft de laatste Nee, maar dat is 20, 30 jaar. Hè. wat had nog een beetje kunt camoufleren natuurlijk bij allerlei kunstgrip en dat. Maar een vissersman wil, als je een eigen toko weet, dan wil je toch vooruit. Je bent visserman. Je wil door. En je doet alles eraan om toch te kunnen blijven varen.